Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat volgens een enquête van de UDC de MFK de grote winnaar wordt van de komende parlementsverkiezing op 21 maart. Er zijn in opdracht van de Extra en het Antilliaans Dagblad meer dan 1000 mensen ondervraagd. Daarvan zegt ongeveer 70% zeker te weten op wie ze gaan stemmen. En daarvan zegt 2/3 op de MFK te gaan stemmen. Dat zou betekenen dat van de ondervraagden 50% op de MFK gaat stemmen. En 4 jaar geleden was dat nog net iets minder dan 30% van het totaal aantal stemmen dat uitgebracht is op MFK. Wordt deze lijn dus doorgezet van dit onderzoek, dan zou de MFK op een hele grote zege afstevenen. Vooral omdat de andere partijen relatief weinig steun kunnen krijgen. De grootste, blijkt volgens de enquête, zal dan de grootste na de MFK zal de PNP worden. 13% van de mensen zegt erop te gaan stemmen en op Man-Pin 7%. Alle andere partijen zouden niet voldoende stemmen krijgen voor een zetel. En dan gaat het onder meer om de PAR, om de nieuwe partij Mio Curaçao, CEM en dergelijke. Het is een enquête, dit is natuurlijk nog niet wat er gaat gebeuren, maar het geeft wel aan dat de mensen veel vertrouwen hebben in de MFK. En dat blijkt ook als er gevraagd wordt in welke politici ze de meeste vertrouwen hebben. Daaruit komt minister Javier Silvania als beste uit de bus. 57% van de ondervraagden heeft vertrouwen in hem. Voor minister-president Gilmar Pik-Pisas is dat 47%. En daarna volgen Rui Sandro Seintje van de PNP, minister Charles Cooper en de leider van de PNP, Rudmilda Lamoni Cecilia. Het onderzoek is uitgevoerd door het kenniscentrum en dat is gelieerd aan de University of the Dutch Caribbean. Volgens Toebase komt er een uitbreiding van de activiteiten. Toebase Curaçao en Energies hebben een samenwerkingsovereenkomst getekend voor de uitbreiding van de biofuel activiteiten van Energis. En dan gaat het over het industriegebied Schottegat. En volgens een persbericht biedt deze unieke samenwerking veel mogelijkheden. Er zal namelijk veel worden geïnvesteerd en daarmee wordt Curaçao een leidend biofuel cluster in het Caribisch gebied. Waar gaat het om? Er wordt biomassa omgezet in duurzame brandstoffen en dat gebeurt nu al op grote schaal. Zo is er al 40.000 ton biomassa omgeschakeld. En daarmee is Energis de eerste en enige producent van biobrandstoffen in de regio. En dat is goed voor de ontwikkeling van het gebied van de raffinaderij en alles wat daar omheen ligt. Aldus Toebase. Minister blij met de stap van het parlement. De minister van Financiën, Javier Silvania, heeft gisteren laten weten dat hij blij is dat het parlement afgelopen vrijdag heeft ingestemd met de landsverordening toezicht virtuele activa dienstverleners. Op die manier kan de minister eindelijk toezicht blijven houden of toezicht instellen op virtuele activiteiten zoals cryptodiensten. Op die manier krijgen we een steeds stabielere financiële sector op Curaçao en dat is goed voor de investeerders. De stellages zijn opgeruimd en daarmee is carnaval nu toch echt afgelopen. We zitten al in de periode van Quaresma, maar er stonden tot gisteren nog heel veel stellages langs de carnavalsroute. Die moesten zondagmiddag 3 uur opgeruimd zijn. Nou, dat is uiteindelijk gebeurd. Niet alle stellages waren opgeruimd, dus dan doet de Precario-commissie samen met Cedicor dat. Maar dat betekent wel dat de mensen die hun troep hebben achtergelaten, om het maar even zo te zeggen, volgend jaar niet meer automatisch daar kunnen gaan staan, maar dat er gekeken wordt naar iemand anders op de wachtlijst. En er is een wachtlijst van 500 personen die wachten op een officiële plaats langs de route om een stellage te mogen opbouwen. Dus er is heel veel vraag. Klachten over asfalt Nieuwe Haven, dat zegt Melvin Seintje vandaag in de Extra, oud-parlementariër en deskundige van het verkeer op Curaçao en eigenlijk gewoon verkeersdeskundige. Die heeft gesignaleerd dat er in de nieuwe asfaltlaag op de Nieuwe Haven al scheuren zitten. Dat is veel te vroeg. Uiteindelijk komt er in elk asfalt scheuren, maar meestal duurt dat wel een jaar of 10, al dus Seintje. Dat het nu al gebeurt is toch een reden dat er goed moet worden gekeken of het asfalt wel goed is geplaatst, al dus Seintje. Dan zijn de werkzaamheden op de Suffisantweg nog niet afgerond. Nou, voor wie daar nooit komt is dat natuurlijk geen probleem. Maar voor de mensen die regelmatig daar moeten zijn en ook voor de mensen die bijvoorbeeld bij de Punta Cardonweg wonen, is het een probleem
omdat de kruising tussen de Sufisantweg en de Tijuanaweg al sinds 10 februari open ligt. Er is helemaal geen verkeer mogelijk. En nog steeds niet duidelijk is wanneer het afgerond zou worden. In eerste instantie zou dat binnen 2 weken gebeuren, maar nu is het dus al een maand. De Extra heeft contact opgenomen met minister Cooper en die verwees weer naar Frensel Messerine van DOW. Maar die kon niks zeggen tegen de Extra, dus de bewoners hebben nog vragen hierover. En dan veel inschrijvingen voor CU 2025. Dit jaar CU, carnaval achter de rug. We richten ons nu op CU. Op 21 april is er een grote mars in Bandariba en op 4 mei in Bandabao. Voor de rest is er nog Canta do Mayo, Maromento di Lenço, het knopen van hoofddoeken, de speciale CU festival moet worden gehouden. Er moet van alles nog georganiseerd worden en daarvoor was er een grote bijeenkomst en daar waren heel veel groepen aanwezig, heel veel inschrijvingen, maar tegelijkertijd gaat op 17 maart een rechtszaak verder die Fondation CU tegen de overheid heeft begonnen, omdat er gebruik wordt gemaakt van allemaal producten van CU, waaronder de optocht en de nummers en dergelijke, waar de overheid zomaar gebruik van maakt en daar zouden afspraken over gemaakt moeten worden. Dat speelt, maar het CU-seizoen is in volle gang. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Op Aruba vond afgelopen vrijdag een manifestatie plaats van familieleden, vrienden en andere mensen die hun steun willen betuigen aan de familie van Aiden Lanoy. Die is op 9 februari doodgeschoten door de politie. Hij negeerde een stopverbod en daarna reed hij weg. En volgens videobeelden is er 18 keer op de 19-jarige geschoten. De familieleden en de andere mensen die bijeenkwamen bij de manifestatie willen gerechtigheid en transparantie over het justitieel proces. Ze hopen dat er meer duidelijkheid komt en dat er ook de mensen die verantwoordelijk zijn voor de dood van Aiden worden gestraft. Aiden verdient gerechtigheid. Hij verdient het niet om op zo'n manier te sterven. Aldus een tante van de 19-jarige. Ja, het blijft een vreselijk verhaal. En de politie is nog niet met alle informatie gekomen en daar wachten de mensen op. Dan gaan we naar Sint Maarten, want de gevangenen van de Point Blanche gevangenis zaten zaterdagochtend en een deel van de middag te wachten op eten, op bewakers. Maar na de shift van vrijdag kwamen er geen bewakers op zaterdag. Tenminste, dat werd naar buiten gebracht door een website op Sint Maarten, de Sint Maarten News Network. En die had onder meer ook de minister van Justitie, Nathalie Tekling, aan het woord. Die zei dat de situatie onacceptabel, diep verontrustend en volstrekt onaanvaardbaar is. Er zijn veel problemen bij Point Blanche. Te weinig personeel, slechte werkomstandigheden, het gebouw is niet in goede staat, veel zieken. Maar het kan niet zo zijn dat gevangenen gewoon daar zitten en dat er geen bewakers zijn om hem te luchten, eten te geven of wat dan ook klaar te staan als er een noodgeval is. Dus dat mag niet meer gebeuren, aldus de minister. Dan gaan we tot slot nog naar de bewoners van de Kaya Stila die bezorgd zijn en de Extra hebben gebeld om aandacht te vragen over een situatie waarbij
er gewerkt is aan de heuvels al daar. Die zijn afgegraven. Die stenen liggen op straat en daarna is er niks meer gebeurd. Dat zorgt voor overlast op de straat, maar vooral als het dadelijk gaat regenen, voor overlast bij de rooien. En als de rooien niet goed bereikt kunnen worden door het water, loopt dat weer in de tuinen en huizen van de mensen al daar. Dus ze vragen aandacht. We hebben de laatste tijd vaak gemerkt dat bewoners er extra roepen om hulp bij hun problemen, dergelijke problemen. En vaak wordt er dan gereageerd. Laten we hopen ook in dit geval. Dan gaan we nog naar de migrantencrisis. Internationaal nieuws, want Donald Trump, de president van Amerika, heeft een strengere grenscontrole afgekondigd. Dus er komen mensen minder makkelijk van Mexico naar Amerika. Dat betekent dat mensen die soms helemaal vanuit Venezuela helemaal via Colombia, Panama, Costa Rica naar Mexico gaan om de grens over te gaan, weer terug moeten. Maar dat terugkeren verloopt niet zonder problemen. Er wordt geld gevraagd om terug te keren, maar de mensen hebben vaak hun laatste geld daadwerkelijk uitgegeven om naar Amerika te gaan. Ook zijn er plaatsen waar migranten worden opgevangen, maar daar vinden ze dat ze zich worden opgesloten en als beesten worden behandeld. Dus gaan er sommige mensen weer helemaal de route terug. Nou, er is een hele situatie aan de gang waarbij vooral in Panama en Costa Rica problemen zijn met de migranten. En er is aandacht voor, ook in Nicaragua, om te kijken hoe die migranten weer terug kunnen keren naar de landen waar ze vandaan komen. Treurige situatie. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Alle beste. Tot ziens. Dag.